Joet er in mij als DJ/artiest mij. De doel is in! On het werk dus. Tussen kikkert wie nee, hoe is dat geroepen? Wat er in gebeurt, al die blauwe soepen. Kan je muziek wat vertellen over het proces van het maaien van een nummer in de studio? Meestal binnen het soort one-liners die we eigenlijk betinken. Dus als we onderwijs binnen of zo, dan hebben we wel eens van die gekke zinsjes en dan slaan we dat op je telefoon. En soms wordt het uitwerken tot een versje. Ja, of we hebben gewoon ideeën weer zo. Dat we denken van, dit is wel leuk. Of dingen die we mij zien in het leven. Op welk nummer ben je met het meest trots? Doelenstelen vind ik echt een hele, die echt heel goed lukt is. En waarom doe je hem die dan nooit meer de optredens? Want het is al heel wat rustiger en het moet wel vrij zuiver in zang worden. En we krijgen natuurlijk wel een peer van tevoren en dan hacken het al, ja. En snap je wel? Nou, wie ben mij naar je dingen bezig? We kunnen alleen wat jaren litten. 4 volle dagen en dan haast echt gewoon een vesk. En dan kan daarna nog wel een paar weken. Dat was zo nou en dan iepen je het even weer zo. En dan even zien van, hoe klinkt het ook alweer? Hoe doe je die om taal op een optreden? Ik zit met even in de voetbalkantine en dan worden hun ergens wekker. Want hun ben vredig om te draaien. En dan komen ze meestal rond 100 dagen bij me. Nou, dan doen we even een paar drankjes. Dan lullen we even wat en dan geven we die kant op.